Ik hou van prototypes waar, maar dit net. Maar is het ook kiezen, ja? Welke is het mooist vies? Deze. Nou, dat we die. Wat gaat chips? Even zien wat die erbij denk ik. Heel handig om Ildo hier, hè? Ja. Nee, mooi stil, het is goed. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Het is nogal belabberd waar. Ja, de meidheidsdaagjes die we toch door we horen binnen voorbij. Helaas. Pinda, poepsie, kaas. Ik ga de takjes toch maar even wat oorzien. Ik vond het zo leuk. Oors werd wel heel vol. En dan kan ik mooi de verse planten zeg maar vervangen zonder dat die peesketakken er elke keer uit moeten. Dus zo gaan we het maar wat in. Ik zal aanst zaken en jaren uitskwallen helpen. En ja, het is miserig waar. Dus ik dacht, misschien is het wel even leuk om weer eens even een keer een TikTok te maken. Dus even jaren had jaren de zin in had en afzaken. En dan voor de rest gewoon lekker thuis omgriemen en houden hoor. Dus dat geven we dan. Ik zal ze ophellen en ik neem je mute bij mij via het net te abonneren en even te liken. Kost het heel niet en maakt je me heel blij mij. Dankjewel. Samen wat dacht ik. Leek het me beter. Nou ja, we moeten het er maar mee doen. Ik hou van prototypes waar, maar dit net. Zo, nou, zaken die wil ik graag naar een watertag. Die wat oppraat. Nou, ik heb wekenlang ziek best zijn, dus ik kan de hele week net boten. Nou, ja, het gelijk. Ik ga wel even mijn telefoonnummer doen, want nou, hier wie juist ben net helemaal topfit. Ik zei, mocht er wat wijzen, dan hel ik hem maar op. Maar die is dus te kort. Oeps, sorry, die gaan we weg. Dan hel ik Jaren nog even op. Dan ga ik lekker een meiden met je, mij Jaren en Ilda. Hoi. Lekker waar, hè? Nee. Nee. Lekker wie het rijdt? Ja. Dat is een cool broekje. Weet je, jongens? Dat gaat iedereen. Mijn lievelingskleur, green. Ja. Nou ja, zwart en green. Maar dit, Ik vind groen, felgroen echt heel mooi kleur. Nee, groen. En ik ga naar green jas, kijk die kleur. ja? Ja. Hey, ik dacht, want zaken die is dus naar brother. Ja. Maar ik dacht misschien kunnen we wel even een leuke meidenbidje. Ik dacht misschien wat make-upjes helpen en met make-up. Oh, ja. En ik dacht even een leuke TikTok meidje. Ja, dit Is dat leuk? Ik hield hier voel, maar misschien kan die van die ook. Welke hik ik alweer? Want die komt echt heel Head, vaak. shoulder, knees en toe. Is die? Nee. Oh, ik ga weer verkeerd. Dus dat, nou, is je raar blijven. En onze die van die is wel even chillen. Ja. Misschien ken ik het wel. Maar die doe ik best wel lang. Nou, ik ben weer van de leeuw aan het smieten. Maar die is daar echt heel vaak. Oké. Nou, we gaan aan gewoon en ons over beide. Ken ik wel, hè? Ja. De zaak is er net. Ildo is er wel, die lijkt nog best zo met jou, die had een beetje vol. Maar gaan we eerst even naar huis. En dat Ildo naast wekker is, hellen we make-up op. Ja? Want tante had wel make-up, maar ik ga eigenlijk nooit oogschaduw op. En dat lijkt me leuk met felle kleuren. Ja, ik ga echt nooit oogschaduw op. Dan doe ik even iets, dat felle green aan. Ja. Ik ga nooit wel felle kleuren zo, maar dat is wel leuk. Mooi in het fel. En dan hebben we een leuke oogschaduw. En tante wil een lipstift staan. En dan gaan we in TikTok. Ja. Strak hoor. Ja. Maar eerst vanzelfs een bakje koffie. Ja, dus ondertussen kan even op TikTok want zien wat van vesken wat wanger, maar ik denk dat het een simpel wordt. De acrobaat van de familie. Hoe gaat met die handen en voeten? Waar is mijn last van? Nee. Oké. Oh, een beetje dan. Wij zijn bij de winkel. We zullen even om wat make-upjes en ik maak nog even wat pakketjes weer omdenken. Dus ik maar heel rauw. Oké, oogschaduwjaren. Wat voor kleurtjes? Nou, deze kleuren, dat ben al een beetje dezelfde. Ja, ik vind trouwens die ik toch heel mooi. Hè? Ja, die is echt leuk. Nou, een beetje Goud, bronzig. goudbrons. Of is die mooier? Is het ook wel een beetje goud in? Maar is het ook kiezen, ja? Welke is het mooist vies? Deze. Nou, doen we die. Wat gaat chips? Even zien we die erbij denk ik. Heel handig met Ildo hier, hè? Ja. Nee, mooi stil, het is goed. Maar alle bad, ik heb hem ophalen. En we gaan nog snel naar huis. Dan gaan we in make-up. Ja, even tutten. En Oh, we hebben een TikTok meidje zijn, in hè? TikTok, want de maatzaak ophaal je straks. Ja, om jou vier we zo'n zaak weer op hellen. En het is nou 10 voor jou, dus die gaan nog een jelle hoor. Maar dat kan wel, hè? Dat kan wie. En wie doet de makkelijke TikTok, jongens, hè? We zijn er dan wel een keer de moeilijke, want Ja. tante had net meer zo volle tijd om al die pasjes nog te leren. Dat doet hem het net.
Maar we hebben een heel leuk Oscar hiervoor. Ja. Ik ga nog wat oren make-up bestellen, dus dan kunnen we eerst nog even correct in make-uppen. En dan gaan we TikTokken. We gaan wattenstaafjes. 12 van soort, ja, wat is het? Lotion doekjes. Lotion doekjes. Die ben wit. Dagcrème. Dan wat mij kan. Mascara. Even zien. Concealer. Een primer. Ik weet net wat dit is. Wat is dit? Als dan alle make-up ophaast, dan kun je dat erheen sprayen. Dan bloot het een soort hierlak van in gezicht, zeg maar. Oh. Ja, dat jij wat apart, maar dat is dan het wel. Oogschaduw. En Oké, eentje naar begin. Ik begin met de oogschaduw. Ik ben in dezelfde tint als Jara. Green, beige. Een kwastje voor de oogschaduw. Ja, ik haal eentje. Dan ken ik met de vinger. Ja, ik denk dat ze nog maar de vinger was, want die oren die ik haar, Ja, de daar heb ik maar vinger. donkerbroed. En dan denk ze Oh, bang dat ja. alles... Ja. Ach, wat dom, die hier nog in mijn... Nou, maar we die oren keer hebben, Helly. Ja. Lukt het hier aan? Smies op een groen. Dit is nog altijd mijn blush. Ja. Maar ik deze mijn eigen. Ja, ik Dit nou wel. heb het natuurlijk last van de rest. Oké, dit ken ik dus net, want ik ken het niet. Dat is dus nog met de vinger, dan haast wat meer controle doen misschien. Nee, maar ik bedoel net mijn kwastje. Dat ken ik wel. Alleen echt, dus maar mijn eigen dicht dan, maar was je wij cadeau. Ja, niet zo Dat leuk. vind ik altijd zo. Want ik ken even mijn eigen dicht en ja, dat lukt niet gewoon. Hè. Nom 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 nom. Ik ga nou nog even wat rouge extra op dingen en lipstick erop naar. Kent ze wel? Ja. Of hetzelfde is nee zijn jongens. Hè? Kijk wel aan de... Dit zeg ik nog even zien. Even zien. Ik let even zien welke of het dwang in. Ik ga hem opslaan. Dat is de volgende. Head, shoulders, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes. Head, shoulders, knees En dan deze. Nou, dat kan ik onthouden. Dus ja, dat denk ik ook wel. Die kan altijd heel goed pasjes onthouden. Maar die geven we dan. Hoofd, schouders, knieën en teen. Ildo oefent hem even. Dan stek maar Ildo. Doosje. We nemen hem gewoon op en als de fout is of we nou, zullen we dat doen? Dat doen we. Zal ik hem op timer zetten? Ja, is goed. Eerst jongens? Ja. Hey, joh, net al aan. Head, shoulders, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes. Head, shoulders, knees and Nee, oké. Dit is fout. Maar weet je wel een beetje hoe het maat? Head, shoulders, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes. Head, shoulders, knees. Turn around and bounce. Head, shoulders, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes. Head, shoulders, knees. Turn around and bounce. Oké, dus bewaren je en dan doen we nog één van breken. Dat Ildo ik bij mij? Kom, doen we nog een keer. Shoulders, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes. Die keer echt heel fout. Dit is niks. Head, shoulders, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes. Shoulders, knees and toes. Head, shoulders, Nou, dan één keer van breken. We gaan nog 10 minuten. Dan mag ik zaak op Helly. Head, shoulders, knees and toes. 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 Head, shoulders, knees. Turn around and bounce. Nou, al de lijst om te hard te leren. Shoulders, knees. Turn around and bounce. Die waar? Ja. Of Dat ga je werd naar hem. die Oh, worstje? ja, dan zie ik het even niet in uit uw archief. Maar voor mij zit het er wat tussen, toch?
Ja, Ja. volgens mij wel. Nou, wij gaan een mooie TikTok maken. We halen je zaken zo op. Ik zou zeggen, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtong omheen. En via het net de chiller te downloaden voor op je tablet als telefoon. En wil je hem nou heel graag uw TikTok zien? Zie je er even op, @TiffanyChits. Hey, wat een eigen chits vlog!